vertroetelen die man meer dan verschrikkelijk. Wij bouwen voor hem een prachtig huis in Lampisang op korte afstand van Cotaratja. En hij heeft net van ons 800 wapens gekregen, waarvan er een aantal van de allermodernste soort zijn, die zelfs bij een aantal knilhenen nog niet waren ingevoerd. Malam ini, kalian telah datang kemari untuk syahid bersamaku. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wat thans gaande is, gaat alle perken te buiten. Het is onvoorstelbaar. Beseft u allen dan nog steeds niet wat er eigenlijk van u verwacht wordt? Mijn heren officieren, van u af aan wordt er afstand gedaan van de geconcentreerde liniestrategie. We gaan het nu anders aanpakken. Keer elk dorp binnenste buiten en arresteer zonder meer elk verdacht sujet. En dan nog iets. We lopen geen avondexpedities meer. Heren, die Umar en zijn vrouw Dien en zijn rebellen, die worden nu alleen nog maar overdag aangevallen. Naderhand, als Van Heuts reeds is gearriveerd met zijn doorgewinterde marechaussees, dan pas beginnen we weer met onze avondexpedities. In de hoop dat het dan wel resultaat zal hebben. Zijn er nog vragen? Jawel, generaal. Tweede heer officieren. Als elke man of elke kampong weerstand biedt, kunnen wij dan de tactiek van de geschuurde aarde toepassen. Heren, ik geef u alle carte blanche. Waar het mij om gaat is Umar en Dien, levend of dood. Maak ik mij voldoende duidelijk? Goed. Naar Aceh toe. Van oost tot west, van zuid tot noord, door heel ons vaderland wordt thans de mare weer gehoord. Men strijdt aan Aceh's strand. En Tuku Umars lage daad kost ons weer heldenbloed. Hij tart ons door zijn lafverraad, zodat hij vallen moet. Zodat hij vallen moet. En Tuku Umar die moet hangen naar Aceh toe, naar Aceh toe. En Tuku Umar gaan wij vangen naar Aceh toe, naar Aceh toe. Wie suft nog langer stil te huis, nu men weer kloppen gaat? Voor vaderland en vorstenhuis vecht ieder flink soldaat. En waar de strijd ons roepen mag, hier of aan het Indisch strand, wij zwaaien 4 oud-Nederlands vlag voor koningin en land.
Teguh Umar is de slimste. Hij is de slimste van allemaal, ja. En wij vertroetelen die man meer dan verschrikkelijk. Wij bouwen voor hem een prachtig huis in Lampisang op korte afstand van Cotaratja. En hij heeft net van ons 800 wapens gekregen, waarvan er een aantal van de allermodernste soort zijn, die zelfs bij een aantal knilheden nog niet waren ingevoerd. Beaumont-geweren en achterladers. En dan loopt hij over. En de generaal Vetter die zegt dan tegen Van Heuts: jij moet mee met jouw kolonne. Jij wordt kolonnecommandant en jij dient te proberen die Teguh Umar mee te pakken te krijgen. Van Heuts had in Aceh een missie. Het verslaan van de Acehse krijgsheer Teguh Umar. Die toonde zich in eerste instantie een bondgenoot. Hij werkte 3 jaar met de Nederlanders samen, leidde aanvallen tegen zijn eigen landgenoten, leek loyaal aan het gouvernement. Maar in 1896 was het afgelopen. Teguh Umar liet zijn broodheer vallen. De Nederlandse kranten schreven vol verontwaardiging over verraad. Het was een hele populaire oorlog in de zin dat het publiek er heel erg bij betrokken was, bij die Aceh-oorlog. En er werden ook tijdschriften uitgegeven met extra bijlagen en ook met spelletjes. Het Teguh Umar-spel. We hadden het verraad van Teguh Umar. En sindsdien was er ook een spel. Ja, hier zien we de kaart van Aceh. Dit is die hele noordwestpunt van Sumatra. Ja. En daar ook. Nou, eens even kijken. Hoe gaan we dit doen? Dit spel bestaat uit een bord benevens 24 gele schijven, voorstellende soldaten. Dat zijn dan Nederlanders. Ja. En 1 zwarte schijf aanduidende Teguh Umar. Ja. Met z'n allen achter die ene voortvluchtige verraaier. Ja. Teguh Umar is op de vlucht. Die gaat door dit hele gebied heen en wordt achterna gezeten door het Nederlandse leger om hem ergens klem te zetten. Ja. Munya uranya. Kamu kahak mepisah dengan orang-orang yang ketanyo kasih. Punca buatnya karena nak KPKP penjajah yang kaji repah kemerdekaan tanyo. Hak milik tanyo, tanah belang tanyo. Mungkin sama nyawang tanyo mandung. Kepada saudara-saudara lun yang hijrah ugle, ngasabo buat yang mulia, lun bertanggung jawab. Yang mulai draw-drawnanya wajib nak kerja. Tidak, dengan peraya anak-anak ketanyo. Nebacai kayak perang sabi lampu dep awaknya. Bejet ke anak-anak dengan apa? Bejet ke anak-anak dengan selawat? Anak-anak dengan tu? Lagi anak-anak mah. Mudah-mudahan. Yo kamu Sahid. Awaknya bangkit. Disambung perjuangannya di jalan Allah. Yang berlena ingat. Udah Sahid. Aceh Sahid.